VVV-TV is mede mogelijk gemaakt door Sicon Logistics. Welkom bij een nieuwe uitzending van VVV-TV. Een drukke week voor VVV, want er staan maar liefst 2 wedstrijden in 4 dagen op programma. Eerst morgen, zaterdag, de wedstrijd in Waalwijk tegen RKC voor de competitie. En dinsdag de bekerwedstrijd tegen Go Ahead Eagles in de Adelaarshorst in Deventer. Zoals gebruikelijk zometeen de voorbeschouwing op die wedstrijden. Ook kijken we mee met de eerste rijles van Oetje Nonfort. En gaan we kijken naar de collectie van Huub Brown, want hij verzamelt alles wat met VVV te maken heeft. Maar we gaan eerst even kijken naar de wedstrijd die afgelopen weekend hier in de Koel werd gespeeld. De wedstrijd tegen NEC en het nieuws van afgelopen week. De doelman blijft staan en het is 0-1 op een doodeenvoudige manier. Je begint niet goed, je komt snel achter. En wat ik dan wel jammer vond, dat had zijn weerslag op de eerste helft op het team. Ja, dan sta je 1-0 achter, maar dan sta je misschien wel eigenlijk 3-0 achter. Dus op dat moment is dat gewoon heel zuur. En daardoor wint Van Zij Platje. Het is... Oh, de paal! Nou, dan ben ik blij als je zelfs een 2-0 nog krijgt. En je hebt dan wat mensen op de bank die dan in kunnen vallen en die goed invallen. Ja, dan is dat een prettige constatering als trainer. Dat je ziet dat we wel veerkracht hebben. Leiva Cabessi, goede trap. En een kopbal en een goal van Nonfort. Ja, dat is echt een goede spits. Ever since the league started, so I've been looking forward to start scoring my goals, but it's not coming, so I wasn't happy about that. But I'm very, very happy now that the few minutes that I played, I could score. Nonchalance bij Snow, grote passen van Nonfort, buiten bereik van Babos, en dat wordt hard afgestraft. Onderin en het enige wat ik wil is gewoon zeg, mijn best doen en proberen goed te zijn voor je team. Nee, maar ze hoeven voor mij niet lachend op de bank te zitten. Ik vind het prima als spelers geparkeerd zijn. En ik zeg altijd, laat het zien op het trainingsveld. Laat het zien met de invalbeurten. En ik moet zeggen dat ook Brian heel goed is ingevallen. En dat, ja, dat wil je als trainer. De mensen die je dan brengt, die dan het verschil kunnen maken. En de invallers wat dat betreft hebben het vandaag erg goed gedaan. De selectie onderging dinsdag een medisch onderzoek. De FIFA en KNVB verplichten clubs om bij hun spelers onderzoek te doen naar de gezondheid van hart- en bloedvaten. Dat het belangrijk is om de gezondheid van spelers te testen, blijkt uit enkele recente voorvallen. Zo kreeg Fabrice Muamba, speler van Bolton Wanderers, in maart tijdens een wedstrijd een hartaanval. En hoewel hij de hartaanval overleefde, moest hij een punt zetten achter zijn loopbaan. Voorvallen als dit kunnen echter door het onderzoek niet 100% worden uitgesloten. Het was een speler die uitstekend gekeurd was. Maar toch vind je dan bij zo'n keuring niet alles. Maar je vindt wel een hoop. En de bedoeling is om in ieder geval alle risico's zoveel mogelijk uit te sluiten. Je kan nooit alle risico's uitsluiten. Nou, hoe staat het ervoor met de spelers van VVV? Zijn ze gezond? Tot nu toe zijn ze uitstekend gezond. In de businessruimte van het stadion vond woensdag de jaarlijkse lunch met sponsoren, selectie en technische staf plaats. Tijd om onder het genot van een broodje te praten over de seizoenstart en inzicht te krijgen in elkaars wereld. Is dit nou zakelijk of is dit nou plezier? Nou dat we hier zitten is het een beetje van beide natuurlijk. Het is ontzettend leuk om de andere sponsoren ook eventjes de gezichten bij de namen te zien. Je komt elkaar zo toch hier wat vaker tegen. Dus dan weet je tenminste ook wie steunt deze club nog meer. En ik vind ook wel de combinatie met de spelers heel leuk. Het werkt heel goed, denk ik. Dus doen we voor de derde keer door dit organiseren. En je ziet goede opkomst. Dus mensen weten het te waarderen. Ja. Het werkt prima. Ja, wat levert het concreet op? Een stukje goodwill, betrokkenheid bij de club. En hopelijk weer een mooie afspraak voor het nieuwe jaar. Ik denk nou net dat je in die tijden van crisis moet zorgen dat je toch voorop blijft lopen. Dat je gezien blijft worden. Dat je toch redelijk wat aandacht besteedt aan je eigen marketing en je branding. Na de lunch werd nog een foto gemaakt van de sponsors met de selectie. En kregen de sponsoren de speciale bal overhandigd die ter ere van de bekerwinst in 1959 werd gemaakt.
De jarige Utsjenofor kreeg afgelopen week zijn eerste rijles in Nederland. Want in Nigeria had hij wel al een rijbewijs, maar dat is toch net eventjes wat anders rijden dan hier in Nederland. En uiteraard gingen wij van VVV TV even mee. Hey. Hey, hallo. Mr. Jan Chris. Hallo. Good. Congratulations with your birthday. Ja, thank you very much. You have your first lesson today. Oké, okay, thank you. Get in the car, please. Oké. Okay. Oh. Is it all right? Yeah. Oké. Okay. Then the gloves very easy. Hold them like this. Hold them. Till the car rolling. Yeah? You feel that? Okay. A little bit gas. Okay, there it goes. Hold them. Hold them like this. Yeah. You feel that? Okay. And now you can let them go. Okay, go in here. Okay, you take two hands on the wheel. Steer wheel, yeah? You're learning now, eh? Always two hands. What? If you have two hands, you're steering. That's the bicycles. Yes. You know, that's all right. It doesn't matter. You know what you forgot? You forgot the clutch. The clutch. Yeah. Okay, start them again. Okay, then. And the first gear. Yeah, that's right. Okay. A little bit gas. And how easy you go in the second gear. The clutch a little bit more with your left foot. No, that's good. Take the clutch again. This one, yeah? Why? It's not on my one. Leg. Yeah, with your left foot. I think you had the one pressing it. Yeah, but you have to do it. Further, yeah. Further, yes. And now put them in gear. Okay, that's right. Your birthday was yesterday? Yeah. You got a present? Yeah. Yeah? A lot of presents from a friends. A lot of presents. Two goals. First of all, give myself present. Yeah. You had a little party? No. Just in my house. Sitting playing my game. PS. And some friends visited me. Left foot, yes, that's all right. Put them in the free, and the brake. Yeah. You think your teacher is happy with you? Yes, of course, he's smiling. Yes. Yeah. Smiling, he's happy. Nu even, hoe heeft hij het echt gedaan? Best aardig. Oetje had eigenlijk wel wat rijervaring, maar nog nooit geschakeld. Dus we moesten even wat oefenen met schakelen, maar... Eén keer afgeslagen en voor de rest ging het prima. Schakelen van de 1, 2, 3, 4 en terugschakelen. Ik moest hem een aantal keren erop attent maken dat hij allebei de handjes aan het stuur moest houden. Dat zijn van die dingen die aangewend zijn en die nauw afgeleerd moeten worden. Want hier in Nederland rijden we met twee handjes aan het stuur. Maar een goede leerling, absoluut. Eén handje op het stuur, dat hoefde ik toch in mijn eerste rijles niet te doen. En ik weet niet of Oetje er een van is, maar je hebt van die mensen die sparen alles wat met de VVV te maken heeft. Huub Brown uit Reuvel is daar een van. VVV zit gewoon in mijn hart. Al vanaf dat ik bestaan, al 43 jaar zit het in mijn hart. En is dat dan de reden dat je alle shirts wil hebben, alle boekjes wil hebben? Ja, zoveel mogelijk verzamelen. Ja, wat kan, dat verzamel ik. Huub Brown, VVV-supporter en verzamelaar van alles wat met VVV te maken heeft. Hij verzamelt pas 3 jaar actief, maar heeft inmiddels een indrukwekkende collectie opgebouwd van zo'n 75 shirts, schoenen, keepershandschoenen, boeken en historische documenten. Kun je uitleggen hoe je aan zulke spullen komt?
Heel goed kijken op internet. Heel veel mond-op-mond reclame, via-via. Krijg je heel veel spullen. Hoe werkt dat dan? Ja, hoe werkt dat dan? Als ik iets hoor, dan ga ik er meestal gelijk op af. Bang dat anders, iemand anders me misschien voor is. Dus, Ik heb een vrij uniek shirt. Dat vind ik van de speler van de laatste jaren. Dus Keisuke Honda. Honda, die vind ik dus een heel mooi apart shirt. Waarom? Ja, was natuurlijk een geweldig voetballer. Hè? De beste voetballer die we ooit in de koel hebben gezien, geloof ik. Hier staat en hangt voor een flink bedrag, moet ik zeggen. Ja, ja, een flink bedrag. En dat is? Ik denk dat hier voor een 10.000 euro staat en hangt en ligt. Dus, Wat vindt je vrouw daarvan? Nou, die verklaart me af en toe wel eens van gek, ja. Hier hangt hij. Ik ben er ontzettend trots op, want mijn vader heeft zelf meer dan 25 jaar bij deze firma gewerkt. Dus ik was ontzettend blij dat ik dit shirt kon bemachtigen. Je ziet hem ook bijna nooit, moet ik zeggen. Ik durf het bijna niet te vragen, maar wat heb je hier nog voor betaald? 150 euro. Maar dat was me waard. Echt waar. Had je ook leuk met je hele gezin van naar de Floriade kunnen gaan? Dat had ik kunnen doen, ja. Maar ik heb toch hiervoor gekozen. Naast een VVV-verzameling heeft hij op zolder ook nog enkele andere bijzondere shirts hangen. Zo kwam hij ooit in het bezit van een shirt dat Braziliaan Dunga droeg tijdens het WK van 1990. Ik had de voetbalschoenen van Keisuke Honda, had ik. Maar ja, die waren een beetje afgetrapt, die waren niet meer zo mooi. En toen kreeg ik dus een aanbod van een Japanner. Die wilde ik eigenlijk die schoenen van Honda hebben. En dat bood hij met dit shirt vandaan. Ja, dat vond ik zo'n uniek shirt van Brazilië. Toen heb ik dus de schoenen van Honda geruild voor dit shirt. Nu heb je hier tientallen shirts hangen. Ik vind een hele indrukwekkende verzameling. Maar wat is daar nou aan? Ja, het is gewoon de passie, het voetbal. Dus, maar wat kan je ermee? Ja, je kunt er eigenlijk heel weinig mee. Maar ja, iedereen heeft zijn tik, zeg maar, zijn hobby, zijn verzameling. Dus, en voor mij is het voetbalshirt. Dat was de collectie van Huub Brown. En dan gaan we verder met de prijsvraag. Of beter gezegd, het antwoord op de prijsvraag van vorige week. Toen vroeg ik je namelijk wie de 1500ste goal maakte voor VVV in het betaalde voetbal. Dat was de voetballer die ook al winnen toe werd genoemd door radiocommentator Theo Komen. En dat is natuurlijk Johnny Tayutu. Braus Stroeke, het Vendel, was een van degenen met het goede antwoord. En hij krijgt twee kaartjes voor de wedstrijd VVV tegen PSV. De nieuwe prijsvraag gaat over de bekerwedstrijd van dinsdag. Want de beker en VVV, dat is meestal niet zo'n goede combinatie. De laatste keer dat VVV ronde wist te overleven was in het seizoen 2009-2010. Toen won VVV van ADO Den Haag. Daarna moest VVV het in het kasteel opnemen tegen het Rotterdamse Sparta. Die wedstrijd eindigde in 1-1 en daarna nam VVV de penalty slechter, dus bekerde Sparta door. In die wedstrijd maakte Sandro Calabro de enige goal voor VVV. Maar hij speelde die wedstrijd niet uit, want hij kreeg een elleboogstoot van een Sparta-verdediger. Welke Nigeriaanse Spartanen deelde die elleboogstoot aan Sandro Calabro uit? Weet jij het antwoord? Stuur dan een mailtje naar vvvtv@omroepvenlo.nl. En dan maak jij ook weer kans op twee wedstrijdkaarten voor VVV. Zaterdag dus de wedstrijd tegen RKC en dinsdag de bekerwedstrijd tegen Go Ahead Eagles. We namen een kijkje op de training om te zien hoe de selectie zich voorbereidt op die twee wedstrijden. Een nagenoeg fitte selectie op het veld, met uitzondering natuurlijk van de langdurig geblesseerden. Maar wel met Marcel Meeuwis, Ozan Turk, Ismael Vostmans en Ahmed Ami er gewoon bij. En daar zag het aan het begin van de week nog niet naar uit, want dinsdag werd het viertal nog met een griepje naar huis gestuurd. Wie er ook weer bij was deze week is Jules Rijmerink. Dit zijn de enkels waarvan hij de afgelopen weken zoveel last had. Het was al zijn tweede blessure sinds zijn komst naar VVV, want eerder was het zijn lies die hem dwars zat. Sinds het begin van deze week staat hij weer op het trainingsveld en traint hij weer mee met de groep. En ik zie wel dat ik nog heel erg moet wennen aan een beetje balgevoel mis ik nog, snelheid en zo, dit en dat. Maar dat komt vanzelf wel goed. Ik heb nog een paar dagen nodig, denk ik. Ja, hoe fit ben je nu? 50-60%. Dus ik ben fit qua lichaam, maar niet qua spel. Dus ik zit op 50-60%. Ik kan nog heel veel beter. Ja, hoe lang heb je nog nodig dan? Ja, ik denk dat ik niet bij de selectie zit aankomende zaterdag, maar dat is ook niet erg. Ik focus me dan in ieder geval op de week erna. Hoe lekker is het om weer op het veld te staan?
Ja, heerlijk natuurlijk. Dit heb ik gemist. Alleen wil ik nog eigenlijk beter spelen, snap je? Dan voel je je nog lekkerder. Ik heb nu wel zo van dat ik soms me dan iets minder voel, omdat ik dan iets minder speel en een rare actie maak of zo, wat ik normaal niet zou doen. Maar het komt vanzelf alweer en dan voel ik me wel weer helemaal lekker. Ik denk dat je nu gewoon moet genieten van dat je überhaupt op het veld staat. Ja, sowieso. Ik ben heel blij dat ik er weer bij ben en de jongens die vangen me ook goed op, dus dat is super. Afgaande op de training is de kans groot dat Alexander Radosavljevic voor het eerst in de basis start. De Sloveen, die overkwam van ADO, speelde tegen SC Twente een paar minuten mee, maar zat tegen NEC de hele wedstrijd op de bank. Well, I was with my national team, so I was not here for 10 days. I didn't train with the team, so it's normal also that the trainer didn't put me in the game, you know. But I'm ready for RKC, you know. If I get the chance, I will do my best. Yeah, if you get the chance, are you going to play? Yeah, we will see on Saturday. Yeah, today on the training, you were in the starting lineup. Yeah, today I trained, yeah, in the first 11, so I hope I can get a chance and again to feel Eredivisie like by ADO. No? Op de tweede speelronde speelde RKC tegen ADO, waar toen Radosavljevic nog speelde. Hoewel hij die wedstrijd niet bij de selectie van ADO zat, heeft hij de tegenstander van zaterdag dus al aan het werk gezien. They're really a good organized team, you know, and it's really good team, and we will have to do really the best what we can to get points there. You know? Yeah, Teddy Chevalier, RKC striker, he scored 2 times. Is he the most dangerous player in RKC? Yeah, he's in really a lot in the moving in the front. You know, he's opening a lot. But as I told, they are good like a team, you know. So it will be really difficult Saturday. Na de wedstrijd van zaterdag tegen RKC staat al snel de bekerwedstrijd tegen Go Ahead Eagles voor de deur. 2 wedstrijden in 4 dagen dus, maar dat mag volgens de trainer geen probleem zijn. Nee, kom, als je topvoetballer wil zijn en je speelt Europees bij een grote club, dan speel je elke week zondag, woensdag, zondag, dinsdag, zaterdag. Dus daar moet je niet over zeuren. Kom, we zijn profs, we zijn fit, we willen graag voetballen. Dus, en de beker is weer een heel ander iets. Op dit moment richt ik me eigenlijk alleen op de competitie op RKC. En vanaf zondagmorgen bij de training gaan we ons richten op Go Ahead. En ik kan me nog een wedstrijd herinneren in de voorbereiding. Die hebben ons toen met 3-0 verslagen. Dus ja, als ik speler zou zijn, dan het liefste wat je altijd wil is sportieve revanche. Tot zover VVV TV voor deze week. Zaterdag om 19:15 de wedstrijd in Waalwijk, RKC VVV. En dinsdag de bekerwedstrijd in de Adelaarshorst in Deventer tegen Go Ahead Eagles. Maandag in Venlo vandaag de reactie op de wedstrijd tegen RKC. Dinsdag op Omroep Venlo FM een live verslag van de bekerwedstrijd tegen Go Ahead Eagles. Bedankt voor het kijken en graag tot volgende week. VVV TV is mede mogelijk gemaakt door Sikon Logistics.